Ja, beste kijkers, je zit er gelukkig weer. Het weer ging in de log. Gooi zin. Maar we kijken toch heel even naar Loerens hier gestaan even met mijn zeer gewaardeerde vriend. Fons Mulders, advocaat in echt. Fons, dan vertrekken toch heel veel Limburgers uit Limburgers, dat zo bekijken. Ja, we gaan er steeds meer ontmoeten, Tom. We krijgen nog het uitzendingen en let op, het werd steeds boeiender, steeds interessanter. Vandaag gaan we naar Tenerife. Tenerife, daar zit een meisje uit Herkenbos, geboortig van Herkenbos. En dat heeft daar een coachingsbedrijf opgericht. En Bibi Gerlach is de naam. En we gaan eens kijken wat het daar allemaal duidt. Goedemorgen Bibi. Goedemorgen, Fons. Hoe is het op Tenerife? Ja, het is lekker. Het weer is lekker. En het is relaxed. Zo te zien, kun je genieten van een mooi uitzichtje en noem maar op. Jij komt eigenlijk uit Herkenbos, hè? Ja, dat klopt. Ik ben geboren en getogen in Herkenbos. En ben op een gegeven moment gaan studeren, wel in Utrecht. En ja, daarna ben ik eigenlijk het land al uitgegaan. Maar je bent echt geboren in Herkenbos, je bent dus eigenlijk een echte Limburger. Ik ben wel een echte Limburger, ja. Ik spreek het niet zo goed, daarom... ik versta natuurlijk wel alles. Ik heb in Herkenbos op school gezeten, op de lagere school. We hadden vorig jaar nog een reunie van die klas. Dat was ook echt erg leuk. Daar kwamen ook van... uit alle hoeken kwam iedereen terug. En middelbare school Schöndelen in Roermond. Dus... Dus je zat op school toen je nog in Limburg was, in Herkenbos woonde, Schöndelen. Wanneer ben je vertrokken wanneer ben je weggegaan? Toen ik 19 was. Toen ben ik gaan studeren, toen ben ik op kamers gegaan. Maar ja, ik kwam natuurlijk toch bijna elk weekend terug. Zeker in het begin. En toen ben ik op reis gegaan, ben ik in Afrika ook geweest. En toen ben ik toch ook weer teruggekomen naar Limburg. Toen heb ik een tijdje in Roermond gewoond. Hoe ben je dan uiteindelijk in Tenerife terechtgekomen? Ja, in Tenerife ben ik terechtgekomen in 2017. Daar was ik op vakantie. En dat was in mijn eerste vakantie in een lange tijd. En ik kwam daar op een strand terecht waar eigenlijk voornamelijk oudere mensen waren, want het was buiten het vakantieseizoen. Dus daar werd mijn idee van de Canarische weilanden wel eventjes een beetje bevestigd. Ik denk, oh, hier zijn niet veel jonge mensen. Maar ja, dat kwam natuurlijk omdat er geen vakantie was. En toen heb ik daar mijn partner ontmoet. En die kwam uit Luxemburg. Dus we hebben een Luxemburger en een Limburger ontmoeten elkaar op het strand in Tenerife. En wij zijn samen gebleven. Oké, maar dat was liefde op het eerste gezicht? Ja, eigenlijk wel, ja. Dat is gebleven? Ja. Maar wat doen jullie nu dan op Tenerife? Nou, mijn man die reist veel, die werkt op projectmatige basis. Dus die is vaak weg en die komt terug. En ik heb de kinderen, dus waar we ook zijn, want we wonen in Luxemburg en in Tenerife, waar we ook zijn. Ik zorg voor de kinderen. En als we er samen zijn, dan genieten we er samen van. Zowel in Luxemburg hoor, langs de Stauzee, zoals in Tenerife. De heuvels in, de bossen in, de stranden op natuurlijk, het water in, het water op, de surfen. Allebei, dus ja. Maar vertel eens wat over jouw coachingsbedrijf, want ik weet dat jij daar een heel bijzonder coachingsbedrijf hebt. Ja, we zijn... Ik heb op een gegeven moment contact gezocht met een vriendin van mij. Een hele goede bekende die ik al jarenlang ken in Herkenbos. Dus toch weer terug naar het vertrouwde Limburg. Om te kijken van kunnen we samen iets doen dat meer mensen eigenlijk van Tenerife kunnen genieten. Want ik ken het nou goed, ik weet de weg, ik weet wat leuk is. En het zou zo gaaf zijn als we hier jongeren
hebben die bijvoorbeeld een beetje in de knoop zitten. Niet echt een heel groot probleem, maar we denken van wat moet ik nou verder met mijn leven? Hoe moet ik nou dat aan gaan pakken? Wat moet ik gaan studeren? Of ik zit in een baan, maar is het dat wel? Moet ik niet verder kijken? Moet ik niet verder studeren? En zo zijn we eigenlijk op een heel mooi concept uitgekomen waarbij je gecoacht wordt, individueel, maar ook in een groep. Voor deze jongeren tussen 18 en 25 die eigenlijk een keuzeprobleem hebben of die twijfelen wat ze met hun toekomst moeten doen, die nemen we mee. Dus coaches, professionele coaches gaan met ze aan de slag, individueel, in de groep, 2 weken in Nederland, 2 weken in Tenerife en ook weer 2 weken in Nederland. Vat ik het een beetje samen, jongeren die hun keuzestress tijdens een vakantie op Tenerife proberen op te lossen. Ja, het is zo, jongeren tussen 18 en 25 die keuzestress hebben, die een keuzeprobleem hebben, die kunnen bij dat bedrijf, bij Project Base terecht en we nemen ze mee ook naar Tenerife. Dat is niet een vakantiereis, maar daar wordt ook doorgecoacht, maar we maken dan van de omgeving gebruik. Dus dat is natuurlijk hier perfect. En zo kunnen we echt ook werkelijk een verschil maken voor hen. Dat ook langer blijft. Ja, kun je wat voorbeelden daarvan geven? Wat we op Tenerife zouden gaan doen, bijvoorbeeld, bedoel je? Nou ja, goed, de meeste mensen kennen Tenerife van de stranden, Playa de Ingles, Playa de America, dat soort omgeving. Ja. Maar wat is er nog meer te doen en wat doen jullie dan met die jongeren daar? Ja, precies. Nou, er zijn ontzettend mooie stranden natuurlijk, die iedereen kent. Maar er zijn ook hele mooie kleine strandjes waar we naartoe kunnen lopen bijvoorbeeld. Die je pas kan bereiken na een wandeling van 3 of 4 uur. En dat geeft een heel speciaal gevoel. Als je op zo'n strand komt en je ziet dan ook dat daar gewoon mensen leven. Dat daar 4 families een huis hebben, terwijl ze alleen bevoorraad worden door een boot. En dit is dan ook de boot die ons na een picknick op dat mooie strand ons terug gaat brengen naar de bewoonde wereld. Dus dan kom je echt op plekken waar iemand anders eigenlijk niet komt. Waar je met de auto niet kan komen. En dit zijn ook plekjes waar de meeste toeristen die naar de Canarische eilanden gaan niet komen of die ze niet kennen. Zo zijn er ook hele mooie klimwanden waar we kunnen gaan klimmen. Onder begeleiding natuurlijk van een klimcoach die daar speciaal voor opgeleid is en ook uitgerust is. Waardoor we eigenlijk in de natuur mensen hun grenzen kunnen laten testen en leren kennen. Waardoor ze weer een stap verder kunnen komen. Ja, voor ons best wel eens op Tenerife geweest, jong. Ja, zeker. Ik ben diverse malen op Tenerife geweest, maar ook in verschillende hoedanigheden. Ik ben als toerist met mijn zoon Joris, die daar klein was, en Anneke, mijn vrouw. En dan gingen we gewoon op Playa de Ingles, gewoon echt broen bakken, wie dat dan ging. Sorry, Playa de Ingles, dat ik toch in Playa de America. Yes, goed, Tom, dat is kennis, duidelijk. Maar ook zeilend ben ik daar langs getrokken. En dat zeilen rondom zo'n eiland, dan zie je ook dat dat niet echt een sinecure is. We worden op een gegeven ogenblik met de zeilboot van anker gegangen en dan gingen we even naar zo'n strandje, helemaal omringd door rotsen. Eerst met een rubberbootje ging ze dan naar het strand toe, een stukje vlees met barbecue aan. Maar dan komt de vloed op en dan kunnen ze zich niet meer terug met die bootje. En dan kennen ze ook niet over die rotsen her. En dan werd het nacht en donker en koud. En dan, als het dan een beetje begint te onweer, komen nog het steentjes van de rots af. En dan is het heel spannend. En dan is het overdag 30 graden als er de is. Maar 's morgens is het 12 graden en dan hebben ze het echt koud als ze dan weer door de boot kent gewoon eindelijk. Dus het is best gevaarlijk. Dat is toch eigenlijk heel typisch toch bij die eilanden allemaal. Want Gran Canaria is weer meer een eiland waar heel veel feestgangers hier gewoon. Tenerife, waar dat meisje zit op geestigheid voor de Russen hier. En dat ze nog Lanzarote en dan weet ik wat allemaal ligt. Ja, op zichzelf komen er heel veel mensen. Hè. Het is natuurlijk mooi tropisch of half tropisch, weet ik wat, maar in ieder geval heel erg warm. Het is ideaal en het is ook mooi. En ik kan zo goed eten op Tenerife. Het Spaans, hè.
Dus een van de beste koks van Spanje, Martin Berezategui, die heeft een restaurant boven in de bergen. Ik ben eens uitgenodigd geweest, dus dat is nog eens kijken. Dat is top, wereldtop. Super chic uitzicht, beste eten van de wereld. Beter kan ze dit hebben. Ja, je ziet, voor ons is allemaal die dure restaurants op. Ik ben daar bij Pools eethoekje geweest op Tenerife. De friet waar geworden, de frikadellen ook. Ja, maar Piet Friet wordt het droog, hè? Piet Friet. Nou weet ik uit eigen ervaring dat ik daar wel eens met de zeilboot op die strandjes geweest ben. En dat ook wel redelijk gevaarlijk kan zijn. Hè? Want als op enig moment de vloed opkomt, dan kom je er niet zo makkelijk weer terug. Hè? Is die begeleiding voor jullie gericht op, zeg maar op de keuzestress, of ook om die gevaren van die specifieke bezoekplekjes te voorkomen? Hebben jullie kennis van die gevaren? Ja, kijk, we gaan natuurlijk niet de gevaren opzoeken, wel de uitdagingen. Dus dingen die hier ter plekke plaatsvinden waar eventueel een gevaar aan zou kunnen zitten, of die doen we sowieso niet. Zo'n klein strandje, wat u nu zegt, met die rotswand op de achtergrond waar je dus nooit uitkomt als er een vloedgolf komt, daar gaan wij niet naartoe. En gaan wij de heuvels in, de bergen in, daar zijn natuurlijk altijd risico's. Daar nemen wij de lokale mensen mee, dus dat gaan wij niet zelf doen. Dat zijn mensen van hier, die zijn opgeleid, die zijn goed geaccrediteerd door het Bureau van Toerisme. Die hebben hun diploma's, die weten hoeveel mensen er in een groep mogen zitten voor die activiteit. En die zijn volledig daarin ondersteund ook door de Canarische regering en het toerismebureau. Dus daar werken wij dan mee samen voor activiteiten hier op het eiland. Kun je me uitleggen hoe dat werkt? Dus je gaat zeg maar een moeilijke tocht ondernemen, je gaat op zo'n klimband werken. Maar hoe helpt dat nou bij het oplossen van keuzestress? Ja, een keuzestress die komt meestal voort uit dingen die in jou aanwezig zijn en die misschien nog beter ontwikkeld kunnen worden. Of andere dingen die misschien daarvan overheersen. Nu ben ik zelf geen coach. Onze coaches geven duidelijk aan dat ze een holistische visie aanhangen. Dat wil zeggen dat ze de mens als een totaal bekijken. Dus het is niet van, oh je hebt een keuzestress, dan ga ik met jou zitten. We schrijven alles op en we kiezen wat het beste is. Nee, ze gaan dieper kijken. Ze gaan kijken, waarom weet je niet wat je wil? Weet jij wel wat jij kan? En wie ben jij eigenlijk? Wat zijn jouw goede punten? Wat zijn jouw slechte punten? Wat wil je graag? Wat zijn jouw waarden? Wat wil jij in de toekomst bewerkstelligen? Hoe wil je zijn? Hoe wil je overkomen? Wat mis je het meeste aan Limburg? Ja, Limburg is thuis. Dus of ik in Luxemburg ben of in Tenerife, het blijft toch thuis. En dat merk je op momenten dat natuurlijk de gewone momenten die iedereen zal hebben van als je aan je familie denkt, aan je ouders, als je met je kinderen over vroeger praat. Alles staat in het frame eigenlijk van Limburg, van Herkenbos, van de rust ook die daar is, van de Mijnweg. En zoals wat een paar weken geleden gebeurde natuurlijk met de evacuatie en zo en de problemen op de Mijnweg. Dan ben je weer helemaal terug. Dan zie je dat paadje voor je en dan weet je waar die toren staat. En dan denk je aan die plekken waar je altijd bent geweest. Waar je vroeger met je broer en zus het bos in liep tot aan het hutje. En dan denk je, zou het hutje er nog staan? Weet je, en dan is iedereen ook gewoon weer even terug. Dan gaan mensen weer elkaar weer schrijven. En ja, het is, ja, je hart ligt er. Je kan er weggaan, maar het blijft. Je komt af en toe wel kijken naar Ja, ik kom zeker af te kijken. Ja, regelmatig. Ik kom echt 4, 5 keer per jaar zeker ben ik er een aantal weken. En ik kan ook echt in de zomervakantie kan ik wekenlang op camping het Haldert vertoeven. Ja, dan ben ik gewoon, dan wandel ik daar lekker en dan zoek ik mijn oude vrienden op en mijn oude buren en mijn familie. En ja, dat is echt perfect. Vorig jaar die reunie met de lagere school, dat was ook echt leuk. We hebben echt een goed contact. Het zijn net neef en nicht. En
We hebben een vlaai leren bakken bij de Meulenberg. En ja, dat heb ik hier thuis dan natuurlijk ook met de kinderen herhaald. Dus ik ga terug naar Luxemburg met potten appelstroop en uit het Limburgse land. Oké, dankjewel voor je bijdrage. Het gaat je goed daar op Tenerife en tot weer in Limburg. Oké, Fons, bedankt en we zien elkaar. Dag. Ja, dat was een te gek verhaal voor ons van Bibi. Ik ben er helemaal van onder de indruk. Wat ik eigenlijk wel wil doen voor ons, dat hebben we tot nu toe verzuimd. Ik wil even naar de kiekers kijken. Heb geen Chinees in het buitenland woont, doet Limburg. Laat hem eens even bellen of weer bellen hem op. Verskypen even met hem. Of niet? Tot hebben ze al geleerd dat ze met Skypen door kunnen komen. Even nog een ander. Wat Bibi duidt, hè. Mensen helpen in een keuzestress en noem maar op. Dat is toch het wat werelds vroeger niet kosten indenken dat bestinkt dat jonge mensen problemen hadden met het kiezen van hun toekomst. Zeg. Ja, tuurlijk. Luister nu, als een speelgoedwinkel komt, waar 2 uitjes stingen, wie vroeger en 1 pupje, dan wordt de keuze vlot gemaakt. Maar als je nu naar binnen toe gaat, dan zie je toch door het bos de boom. Ik pak dus allebei de uitjes en het pupje. Ja, was klaar, had ik alles. Nou, in deze zin gaan we afsluiten, dus vergeet het niet. Heb hier immers in het buitenland heel even contact opnemen met TVL of op met Holmes op een nek. Maakt niet uit. Ik zal zeggen, blijf gezond. Bedankt voor het kijken. En tot de volgende keer bij Loerens hier kijken staan. Onderweg ergens in het buitenland.